we hadden eigenlijk helemaal geen plan bedacht. En toen dachten we gaan maar wat bouwen. Eerst beginnen met de ondergrond en dan Mjorn. En toen kwamen we hier opeens bij. De pellethutten staan als een hoes in het timmerdorp in Oud-Woud. 3 dagen lang werk je band haar in het Zwits wil ze hutten bouwen. Sieber en Jan Wiebinga leest zijn hammer even del om te vertellen hoe het nou gaat. We moesten alle pellets bij elkaar sjouwen, onderin het plateau lezen. En toen we dat al eerder deel hadden, gingen we een beetje met de Mjorn beginnen. Iedereen beholp wel goed mij. En mijn dak, dat ging best lastig eerst. Maar toen we erachter kwamen, konden we gewoon 2 grote balken lezen. En met die grote balken konden we dan de oren plateau erop lezen. Jonge timmerin wilden er ook verskate orenactiviteiten organiseren. Je hebben we een vossenjacht en we halen hier knutselactiviteiten voor de band. Nou ja, en morgen is de laatste dag, dus dan versieren ze de hutten. Dan zijn ze nou ekkel druk met wanden. En dan gaan ze om 4 uur ze merken dat ze hun spultjes verkeerpje mee, zodat ze een boesintje hebben voor in de vakantie. En daarna hebben we barbecue. Morgen wordt er een prijs uitgereikt voor het beste, of de 2 besten volgens mij. Winnen je hem? Ja, zeker. Waarom? Ja, omdat we gewoon de allermooiste hut hadden. En we hadden een grote toren. Hoe heb je hem dat voor elkaar gekregen? Oh, we gaan al hier door de groen in de lijn, alles onder convers timmeren en met tie-rips. En dan gaan we de vlag erop zetten. En toen hier een bel zetten, die heel lastig, maar die is dit wel.